Goed, lieve mensen. Wat kunnen we hier nog aan toevoegen? Ik heb een paar slides gemaakt om jullie toch nog eventjes op het juiste spoor te helpen. Maar ik denk dat dat voor dit groepje niet nodig is. Aan de andere kant, you never know. Ik kan alleen maar zeggen, raad zoveel mogelijk mensen aan om naar deze film, naar deze documentaire te kijken. Wie van jullie heeft See the Truth gezien? Partij voor de Dieren. Ja, 2. Oh, dan moeten jullie toch echt kijken. De eerste film van de Partij voor de Dieren was Meet the Truth. En daarna is See the Truth gemaakt. Ik heb het script destijds gemaakt en nou ja, de film draait een beetje om mij. Ik heb 30 jaar gedoken, ik heb ontzettend veel gezien onder water. Ik heb het ook allemaal zien veranderen en nooit in positieve zin. En daarom ben ik op een gegeven ogenblik gestopt met mijn werk. Ik ben orthopedisch fysiotherapeut. En ik heb alles verkocht en ik ben me gaan inzetten voor de oceaan. En van de oceaan kom je al gauw op het klimaat en op allerlei andere zaken terecht. Dierenwelzijn natuurlijk. Ik had het vrij gemakkelijk om mijn leven aan te passen aan wat ik zag en wat ik eigenlijk wilde. Mijn vader, die al lang niet meer leeft, maar die is ooit vegetariër geworden omdat hij op zijn 16e op een boerderij werkte bij een oom. En dat vond hij leuk, met dieren omgaan vond hij fantastisch. Het was een natuurmens. En op een gegeven ogenblik kon hij zijn geliefde kalfje niet vinden. En hij was echt bevriend geraakt met een kalfje. En dat was ook een soort speelkameraadje voor hem. En op een bepaalde dag vond hij dat kalfje niet meer. En toen is hij gaan zoeken. Er was niemand op dat moment om te vragen, waar is mijn kalfje? En hij vond het in een schuur met een haak door een van de achterpoten, hangend aan het plafond. Met een keelsnede, maar wel nog levend. En daar was hij zo van overstuur. Hij was 16 jaar. Dit was in 1932. Toen heeft hij gezworen nooit meer dieren te eten. En jaren later zijn mijn broer en ik geboren. En wij zijn opgevoed als vegetariërs. En op het moment dat je veel meer dingen weet en gaat beseffen wat er aan de hand is in de wereld, dan ga je ook heel anders redeneren. En wij zijn opgegroeid met zuivel bijvoorbeeld en eieren, want dat was nog wel goed. Daar werden geen dieren voor gedood. Dat wisten we dat dat zo was. Dat dachten we dat dat zo was. Maar die hele zuivelindustrie en de kippenindustrie en de visserij, het is eigenlijk allemaal hetzelfde. Het draait allemaal om hetzelfde. Het draait om geld en aan dierenwelzijn wordt nauwelijks gedacht. Ja, een 1-sterren kip of een 2-sterren kip, maakt me allemaal helemaal niet uit. Wij eten ze niet. En dan word je vanzelf, als je dat allemaal weet, dan word je vanzelf veganist. Nou, dat ben ik ook geworden en sommigen van jullie ook. Wie van jullie, gewoon eerlijk zeggen, eet wel nog elke dag een stukje vlees of vis? Niemand in deze groep? Ja, eentje. Oké, 2 mensen, 3 mensen, bijna. Oké, dat geeft niks. Dat wil zeggen, voor mij zou het een probleem zijn, maar er zijn nou eenmaal steeds meer mensen die beseffen wat er in de wereld aan de hand is. En ik geef heel veel lessen op universiteiten, op hogescholen, maar ook middelbaar onderwijs, lager onderwijs. Over 3 dagen zit ik op een lyceum in Oegstgeest, waar ik 400 kinderen uiteindelijk krijg op 1 dag. En die mag ik een heleboel dingen vertellen over de relatie tussen de oceaan, het klimaat en onze gezondheid. Want daar gaat het namelijk over. Het gaat over de oceaan, ons allergrootste ecosysteem. En als het over de oceaan gaat, gaat het meteen ook over het klimaat en meteen ook over onze gezondheid. Kan niet anders. Want als de oceaan, je hebt het horen zeggen,
Paul Watson zei dat van Sea Shepherd, de oprichter van Sea Shepherd. When the ocean dies, we die. En dat klopt. En wat is nu de allerbelangrijkste reden dat dit een waarheid is als een koe? Als de oceaan doodgaat, als de oceaan sterft, sterven we allemaal. Dan sterven alle dieren op aarde. Waarom? Waarom de dieren wel en de planten niet? Wie weet het? CO2. Nou, er zijn ongetwijfeld mensen die het weten. Zeg maar. CO2? CO2? Maar wij zijn niet zo gek op CO2, ja, toch? Nee, oh, nee. Maar je bent wel in de buurt met je CO2. Het gaat vooral over zuurstof. Want je hebt het gehoord. Hij vertelde het ook. De man die ons meeneemt in deze film. De moderator, de filmer ook. Hij zei op een bepaald moment 83% van de zuurstof komt uit de oceaan. Dat heb ik nergens teruggevonden. Wat ik wel overal terugvind is 50%, 60%, 70%. De meeste zuurstof, we kunnen dat waarschijnlijk niet precies meten, maar de meeste zuurstof waar wij door in leven blijven, het belangrijkste afvalproduct van planten. Planten nemen CO2 op, geven ons zuurstof terug. Dat is het. Houdt ons in leven. En dat geldt voor alle dieren. Of het nou een vliegende vogel in de lucht is, of een reptiel, of een aardworm onder de grond. Alle dieren zijn afhankelijk van zuurstof. Dus van het afvalproduct van planten. Wat de plant niet gebruikt, van de CO2 die die opneemt, de C houdt die zelf. En de O2 gaat weg, de atmosfeer in. En op het moment dat het in de atmosfeer zit, komt het ook in de oceaan. En als het in de oceaan zit, ik ga er straks nog wel 1 keer snel doorheen, om het erin te pompen, want dit is materie die eigenlijk iedereen zou moeten weten. Vandaar dat wij ook naar scholen gaan. Dat heb ik mij ook voorgenomen. Dat is het belangrijkste wat je kunt doen. Mensen opvoeden. Met zoveel mogelijk informatie die ook daadwerkelijk wetenschappelijk aangetoond is. En kijk, want je kan natuurlijk zeggen van zo'n film, Seaspiracy, dat werkt op je gevoel. En de makers van de film, willen ook op je gevoel werken, maar het moet ook wel kloppen. Het moet wetenschappelijk onderbouwd zijn. En dat is precies wat wij doen. Dat heb ik mijn leven lang gedaan. Dat wil zeggen, in mijn professionele leven heb ik dat altijd gedaan. Ik heb heel veel medische boeken geschreven over orthopedie. En altijd evidence-based. Dat is wat mensen veel sneller accepteren dan zeggen, het is zo zielig voor de beestjes. Dat is het ook. Maar als het evidence-based is, dan kun je veel meer mensen bereiken. En dat is wat wij proberen met een team van ongeveer 20 vrijwilligers, 20 actieve vrijwilligers. We hebben een dubbele aantal, maar 20 daarvan zijn echt actief binnen de organisatie die ik opgericht heb, de Sea First Foundation. En voordat we verder gaan, wil ik vooral even zeggen dat jullie toch een keer naar See the Truth zouden moeten kijken. Dat is een van de allereerste educatieve oceaanfilms die gemaakt is. En we hebben een paar jaar lang in de top 10 van beste oceaandocumentaires gestaan. Ja, dat is nu alweer 10 jaar geleden dat we See the Truth hebben gemaakt. Maar alles wat je ziet en hoort in de film, in de documentaire, gefinancierd door de Partij voor de Dieren, is evidence-based. En het klopt nog altijd. Misschien dat er een heel klein beetje verschoven is. Bijvoorbeeld in Seaspiracy wordt gezegd dat in 2048 er geen levende organismen meer in de oceaan zijn, behalve misschien plankton en kwallen. Nou, dat is misschien een heel klein beetje verschoven door een aantal duurzaamheidsmaatregelen. Landen die toch wel wat maatregelen proberen te nemen door middel van aanpassen van wetten. Maar wat er op zee gebeurt, is over het algemeen
wetteloos. En dat is een heel groot probleem. En Nederland speelt daarin een hele grote, een hele belangrijke rol. Ik weet niet, hebben jullie wel eens gehoord van Parlevliet en Van der Plas? Dat is de grootste vissersmaatschappij. Die hebben gigantische fabrieksschepen, een stuk of 6 op dit moment. Die varen dan weer onder Panamese vlag, dan weer onder een andere vlag. Ze hebben allerlei vlaggen om aan bepaalde zaken te ontkomen als het tricky wordt. Dat zijn de mensen die 100.000 kilo per dag ook overboord gooien, omdat dat gevangen dieren zijn die ze niet kunnen verkopen. En dat gebeurt allemaal illegaal. Dat is echt een heel groot probleem. En Zembla heeft daar op mijn verzoek ooit een documentaire over gemaakt. En dat kun je zo googlen. Piraterij op zee heette die aflevering, of heet die aflevering van Zembla. En het is echt de moeite waard om daar een keer naar te kijken. En dat is Nederlands, hè? Dat is Nederlands. Er zit een klein beetje Iers kapitaal in. Maar ze vissen over de hele wereld de zeeën leeg. En dat is echt een heel groot probleem voor mij. Goed, nou, daar ben ik, natuurfotograaf, onderwaterfotograaf. Van de 30 jaar die ik gedoken heb, was ik 25 jaar actief als onderwaterfotograaf, als professioneel onderwaterfotograaf. Heel veel boeken gemaakt, heel veel documentaires en met name ook heel veel artikelen geschreven en heel erg veel voordrachten gegeven en lessen op scholen natuurlijk. En als jullie iets van een paar van de vele boeken willen zien, die liggen daar om het hoekje. Daar zit onze dochter Femke, die vanaf het begin betrokken is bij SeaFirst. Als iemand naar SeaFirst schrijft via onze website, seafirst.nl en seafirst.org, dan kom je als eerste bij haar terecht en zij leidt je dan verder in het web van SeaFirst. Ik ben dus oceaanbeschermer geworden. Ik vond ook dat ik niet anders kon. Orthopedisch fysiotherapeut, begonnen in 1984, 30 jaar gedoken, daarna gestopt. Niet omdat ik niet meer verder wilde, maar omdat ik niet meer verder kon eigenlijk. Ik had een ziekte opgelopen in India, de cardiale vorm van de ziekte van Lyme. En dat heeft mij verhinderd om nog grote inspanningen te doen. Vandaar. Maar ruim 4.500 duiken, dat betekent ruim 5.000 uur onder water. Dat is best een tijd hoor. En ik heb ontzettend veel gezien in alle mogelijke ecosystemen. Goed, dat is de website als je naar mooie beelden wil kijken. Bertie is mijn vrouw, dos-bertie-winkel.com. En als je een kaartje wil, dan kan je dat na afloop van me krijgen. En de trigger is geweest, de achteruitgang, die eerst heel langzaam leek te gaan van de onderwaterwereld. En of dat nou in een mangrovebos was of in een regenwoud waar ik dook. Van al die zaken zijn documentaires gemaakt, televisiedocumentaires gemaakt. Die kun je trouwens op deze website ook vinden. De fotografie die we hebben gemaakt is daar te bewonderen, maar alles wat gaat over de bescherming en de bedreiging van de oceaan, dat vind je op de website van SeaFirst. 2009 was dan het kantelpunt. Ik zei, dit kan gewoon niet zo doorgaan. Ik moet hier iets aan gaan doen, want anders kan ik met mezelf niet meer leven. En ik begreep ook eigenlijk niet waarom niet heel veel andere mensen er al iets aan deden. Ik was een van de eerste in Europa. Er waren uiteindelijk, toen ik begon in 2009, waren er 25 organisaties in heel Europa die zich met oceaanbescherming bezighielden. Nu zijn dat er 10 keer zoveel, 250. Dus dat is bemoedigend. Hè? Maar bijna al die organisaties zijn voor het eten van duurzame vis. En voor mij, net als voor deze mensen, de makers van Seaspiracy, bestaat duurzame vis niet. Want
als je het hebt over duurzame vis, dan heb je het over onder andere over dierenwelzijn. Voor mij is dierenwelzijn een heel belangrijk punt als het gaat over duurzaamheid. Hoe kan bijvoorbeeld kalfsvlees duurzaam zijn? Dat kan nooit. Het is weggehaald, het kalfje, bij de moeder. Die moeder moet namelijk melk produceren, enzovoorts, enzovoorts. De moeder produceert een heleboel methaan, een van de ergste broeikasgassen die er bestaat. In de mest zit lachgas. Dat weten we natuurlijk allemaal en dat is 310 keer klimaatonvriendelijker dan CO2. Ik kom daar straks nog even op terug. Kortom, die zaken kunnen nooit duurzaam zijn. En als je dierenwelzijn niet meeneemt in de visserij, dan kan visserij ook nooit duurzaam zijn. Ook al vang je alleen maar de rente weg, zoals die man vertelde, dat is dan voor hem duurzaam. Maar dat betekent dat je een groep vissen in stand houdt die een ongelooflijk stuk kleiner is dan wat we 50 of 100 jaar geleden hadden. Als je naar die schema's kijkt, ik heb er wat in de presentatie zitten, maar daar komen we waarschijnlijk niet aan toe. En je kijkt hoeveel vis er in de oceaan zat in 1950 en in het jaar 2000. Dat is een wereld van verschil. Dat is een wereld van verschil. Oké, laat ik even beginnen, omdat er nog altijd heel veel sceptici zijn. En jullie kennen ze ongetwijfeld ook. Dat zijn soms hele bekende mensen. Er is een zekere Donald Trump, dat is zo iemand. En in Nederland hebben we een zekere Thierry Baudet, die zeggen, climate change, allemaal onzin. Maar dat is het niet. Want er is consensus in de wetenschap. Er zijn altijd een paar spookrijders. Die zijn er altijd. Met alles wat je zegt en doet. Maar in het tijdschrift Nature Climate Change heeft vorig jaar, sorry, daar had bij moeten staan 2020, is een artikel verschenen en daarin werd het wetenschappelijk bewijs voor de opwarming van de aarde geleverd, namelijk dat het veroorzaakt wordt door de mens. En natuurlijk heeft een Baudet ook gelijk als hij zegt climate change is van alle tijden. Dat heeft hij zich aan laten praten door geologen maar dat is ook zo. Alleen, het is altijd gegaan over periodes van duizenden, tienduizenden, honderdduizenden of miljoenen jaren. Als we het in de geologie hebben, met name in de paleontologie, de kennis van de fossielen. Als we het daar hebben over het Cambrium en het Siluur en het Devon, dan hebben we het over periodes van 450 tot 420 miljoen jaar geleden. En dan begint een nieuwe periode. Dat gaat over miljoenen jaren. En natuurlijk zijn er wel eens snellere wijzigingen van het klimaat geweest. Bijvoorbeeld na de inslag van mogelijk een reuzenmeteoriet waardoor de dinosaurs uitgestorven zijn. Maar goed, in ieder geval is de gold standard bereikt als het gaat over het bewijsmateriaal dat de mens nu climate change veroorzaakt. Dus de klimaatverandering van nu wordt veroorzaakt door menselijk handelen. En de gold standard krijg je alleen maar als de kans dat het niet klopt kleiner is dan 1 op een miljoen. Dus ik zeg, ik ben een man. Oké, nou, de kans dat het niet klopt is kleiner dan 1 op een miljoen. Dus ik ben een man. Maar als je het doorrekent voor climate change, dan is de kans zelfs kleiner dan 1 op 3,5 miljoen. Er is dus in feite geen discussie meer mogelijk. Climate change van nu is veroorzaakt door de mens. Begonnen in Groot-Brittannië met de industriële Britse revolutie. En dat is een monstrum geworden waar geen einde aan lijkt te komen. Maar gelukkig zijn er nu over de hele wereld allerlei initiatieven die bezig zijn om bijvoorbeeld de verbranding van fossiele brandstoffen, kool, steenkool,
aardgas, gas en olie, om daarvan af te geraken en om naar hernieuwbare energievormen te gaan. Zon, wind, water. Oké. Earth Overshoot Day. Heel kort. Earth Overshoot Day wordt elk jaar bepaald in alle landen van de wereld door een team van klimaatexperts en andere experts. En dan wordt er gekeken van hoe zit het met de draagkracht van de aarde, maar dan op lokaal niveau van ons land. En dan wordt dat opgeteld en dan kom je aan Earth Overshoot Day. En ik zal het nog even verder verduidelijken. Wereldwijd hebben we, en dat was in 2019, in 2020 was het alweer een beetje vroeger. Maar als we werkelijk naar de draagkracht van de aarde kijken, dan wil je dat in een heel jaar tijd er eigenlijk niks bijzonders verandert. Nou, wat hebben wij gedaan? Ik heb even België hier als voorbeeld genomen, omdat het daar nog net even erger is dan in Nederland. In België was de draagkracht van de aarde, van België, verlopen op 2 april. En dat betekent dat we in die periode van 1 januari tot 2 april zoveel CO2 geproduceerd hebben als alle bomen en planten in dat land in een jaar tijd maximaal kunnen opnemen. Maar dat was al gebeurd op 2 april. En toch gaat de productie van CO2 door allerlei processen gewoon door. Toch gaat de productie van methaan, het gas dat vooral uit de dierenindustrie komt, gewoon door. Lachgas gaat gewoon door. Dus in de eerste 7 maanden van het jaar, en dit gaat nu even wereldwijd, wat hier staat, hebben we evenveel CO2 geproduceerd als onze bomen en planten maximaal in een jaar kunnen verwerken en evenveel vis gevangen als de vissen maximaal in een jaar zich kunnen voortplanten. Dat is natuurlijk gigantisch. Dus dat betekent dat als die visserij gewoon doorgaat, dat we steeds minder vis krijgen. En dat blijkt dus uit al die wetenschappelijke studies. De hoeveelheid vis in de oceaan gaat met de dag achteruit. Daarom bestaat duurzame visserij niet. Dat is een van de belangrijkste redenen om te zeggen, het kan gewoon niet. En er worden iedere keer weer nieuwe onderzoeken gedaan door wetenschappers die heel veel geld verdienen. Die geven dan hun rapporten aan de Eurocommissaris Visserij in Brussel. En die zegt, oh, dat ziet er wel heel ongunstig uit. Die vertelt het aan alle visserijministers van de Europese Unie, van de 27 die we nu nog hebben, lidstaten. En die zeggen, oh, dat ziet er wel heel ongunstig uit. Dat kan ik echt niet verkopen aan mijn vissermannen. En zo gebeurt het dat nog altijd gemiddeld 80 tot 100% meer gevangen wordt dan de wetenschappelijke adviezen zijn. En dat is natuurlijk dom en ook heel triest. Nou, dit zijn de allerbelangrijkste oceaanproblemen. Je hebt ze al langs zien komen, maar ik heb het nog maar eens even opgesomd. Herhaling is de beste leermeester. We hebben opwarming van de aarde. En dat komt natuurlijk door gassen als CO2, maar vooral ook door de gassen uit de dierenindustrie. Ik kom er zo op terug. We hebben verzuring. Dat komt dan echt alleen maar door CO2, dat is een zuur gas. Dan hebben we vervuiling. Dat gaat over gigantische hoeveelheden gevaarlijke stoffen die in de zee zitten, waarvan we eigenlijk geen flauw idee hebben wat het doet met onze gezondheid. Nou, je hebt het even gehoord, hè? Er waren verschillende momenten in de documentaire waar gezegd werd van als je vis eet, en zeker als je roofvis eet, en in het algemeen vette vis, vet neemt veel meer gifstoffen namelijk op dan wat ze noemen witte vis. Hè. Maar dan
eet je dus gewoon gif. En dat gif krijg je er nooit uit. En daar zijn hele uitgebreide studies over. Daar geven wij aparte lezingen over voor wie dat wil. Over vervuiling van de oceaan. Daar geef ik dus bijvoorbeeld op 11 juni 2 lessen over aan heel erg veel leerlingen. Maar vervuiling is natuurlijk niet alleen maar zware metalen en dioxines en PCB's. Vervuiling, dan hebben we het over meer dan 200.000 verschillende gifstoffen. En toen ik geboren werd, dat is het zo ongeveer ook de eerste periode waarin er over gepubliceerd werd, was dat een tiende van die 200.000, 20.000 verschillende gifstoffen. Maar die vinden we allemaal in de dieren die in de zee leven. En er is geen enkele studie gedaan waar gekeken is naar het effect van de optelsom van wat de verschillende gifstoffen doen met onze gezondheid. Ja, van kwik weten we het, daar zijn studies over. Van dioxines en PCB's weten we het, daar zijn studies over. Dus dat is allemaal natuurlijk reuze interessant. Maar er zijn bijvoorbeeld alleen al 17.000 soorten medicatie die we in de zee terugvinden. Niet in hele grote hoeveelheden, maar wel schadelijk voor de dieren die in de oceaan leven en voor de mensen die ze weer opeten. Nou ja, oké. We hebben te maken met vervuiling, dus door heel veel verschillende stoffen. En er zit heel veel natuurlijk in de bekende plastics die we hebben. Daar wordt heel veel over gesproken, maar het is een absoluut feit dat het meeste plastic vinden we in de zee in de vorm van losgesneden netten, weggegooide netten, die maar door blijven vissen en maar door blijven vissen onder water, waar ontzettend veel dierenleed uit voortkomt en heel veel dieren aan sterven. Daarom dit plaatje ook. Overbevissing, nou dat mag duidelijk zijn, dierenwelzijn. Er is maar één organisatie in Nederland die zich, net als wij, ook met zeedierenwelzijn bezighoudt. En dat is de Stichting Vissenbescherming in Nederland. Wij werken heel nauw met hen samen. We doen ook heel veel samen. We zitten ook allebei in de dierencoalitie in Nederland, waar World Animal Protection in zit en Wakker Dier en nog een heleboel andere organisaties. Maar omdat we in die organisatie zitten, de dierencoalitie, hebben we ook behoorlijk wat invloed op de politiek. En dat merken we dat dat ook echt zinvol is. En natuurlijk, we proberen de Partij voor de Dieren regelmatig van informatie te voorzien. Op dit moment zijn we bezig met een heel interessant project. Maar daar kan ik nog niet te veel over zeggen. Maar daar werken we nu aan, letterlijk nu met de Partij voor de Dieren. Goed, dus het belang van de oceaan is de productie van zuurstof. Dat is het grootste belang voor ons. Maar nog belangrijker is hetzelfde wat de regenwouden doen, namelijk de opname van CO2. Wij kunnen helemaal niet zoveel CO2 verdragen als mens en als dier. Dus wij moeten het hebben van de zuurstof en niet van de CO2, die altijd in de lucht gezeten heeft en ook altijd in de lucht zal blijven zitten. Maar te veel CO2 is killing. Daar kun je dieren mee doden, met CO2. Goed, maar die algen die in de oceaan zitten, en met name de allerkleinste, het fytoplankton, die zijn verantwoordelijk voor de allergrootste aanmaak van zuurstof. Veel meer, niet een beetje, maar veel meer dan alle regenwouden en andere bossen en natuur op het land. We hebben het over tussen de 50 en 70% van alle zuurstof, dat varieert in de verschillende wetenschappelijke studies, van alle zuurstof tegenover 20% bijvoorbeeld uit de regenwouden. Dat weten veel mensen niet. Die denken dat de regenwouden de longen van de aarde zijn, maar dat is de oceaan. Want de regenwouden gebruiken
heel veel van de zuurstof die zij produceren, namelijk zelf, om al dat blad dat het hele jaar door naar beneden valt. Er zijn geen seizoenen in regenwouden. Ik ben heel veel in regenwouden geweest, want ik vind het fantastisch. Het zijn eigenlijk de koraalriffen zijn de regenwouden van de zee. En de regenwouden op het land zou je de koraalriffen van het land kunnen noemen. Een enorme biodiversiteit, maar ongelooflijk belangrijk te weten dat die regenwouden, dat die zuurstof die zij produceren, dat ze die voor 80% zelf nodig hebben om al dat blad dat het hele jaar door naar beneden valt, om dat te verwerken. Namelijk door schimmels, door bacteriën, door insecten. Want anders zou je daar op een laag van een paar duizend meter moeten lopen. Zo lang bestaan die regenwouden natuurlijk. Maar in feite loop je gewoon op vaste grond. Want dat blad wordt voortdurend verteerd. Maar daar is heel veel zuurstof voor nodig. Fytoplankton, het plantaardig plankton, is ongelooflijk belangrijk. Dat neemt, zoals elke plant, CO2 op. Die CO2 die, komt voor het grootste gedeelte van ons. En omdat er zo verschrikkelijk veel CO2 geproduceerd wordt, heeft het fytoplankton het erg moeilijk. En dit is een van de belangrijkste studies die in het afgelopen decennium is gedaan. De Decline of Phytoplankton van een zekere meneer Boris Worm, een van de bekendste marinebiologen ter wereld. En die heeft in een studie die al 50 jaar geleden is begonnen, kunnen aantonen dat op heel veel plaatsen in de oceaan het fytoplankton met ongeveer 40% is afgenomen. Maar dat is wel onze belangrijkste bron van zuurstof. We zijn heel langzaam bezig ons eigen graf te graven. Maar het gaat niet alleen over CO2. We hebben natuurlijk ook een veel te sterke en veel te snelle opwarming van het zeewater. Dus de IPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change, heeft keihard aangetoond dat de opwarming van het oceaanwater veel sneller gaat dan men ooit heeft gedacht. En wat krijgt de schuld? De dierenindustrie van de IPCC, die daar trouwens al 30 jaar lang over publiceren. Maar die publicaties verdwijnen meestal in dat laadje waarop staat, van de politici, waarop staat niet lezen is gevaarlijk, je kan je stem verliezen. Oké, chemische vervuiling natuurlijk, heeft allemaal te maken met de decline van het fytoplankton. Dan, we zijn op dit moment met iets meer dan 7,8 miljard mensen. We eten 76 miljard landbouwdieren per jaar. Dan moet je even goed realiseren wat een enorme impact dat heeft. Want 76 miljard landbouwdieren moeten ook eten. Per jaar is dit, hè? Die moeten ook eten. En dat betekent dus, want al de dieren die we eten, even los van de zeedieren, want dit is zonder de dieren die we uit zee en uit rivieren en uit meren halen, dus zonder vissen, zonder garnalen, zonder schelpdieren enzovoort. Want dan gaat het over vele malen meer dieren, omdat alleen al, het gaat over triljoenen dieren. Maar om die dieren te eten te geven, hebben we ontzettend veel landbouwgrond nodig. En dat is een heel groot probleem. En dat is ook een uit de hand gelopen monstrum geworden. Want hoe moet je die dieren nou voeden? Er is niet genoeg landbouwgrond. Dus ga je regenwouden aanpakken. Nou, bijvoorbeeld hier is zo'n regenwoud, ontbossing. Dat is een van de grootste problemen van het Amazone-regenwoud. Waarom die ontbossing? Dat is om daar koeien te laten grazen. Er grazen meer koeien in wat eens het Amazone-regenwoud was, dan in heel Europa bij elkaar. Dat is shocking als je dat bedenkt. Maar die koeien moeten allemaal eten. Wat eten ze? Soja, maïs, granen. Dat wordt allemaal ook daar verbouwd. Maar daarvoor wordt wel een enorm belangrijk ecosysteem verwoest. Ja. De vlees- en de dierenindustrie is, sorry, onsmakelijk plaatje, ik weet het, maar dat is de allergrootste boosdoener. Er zijn inmiddels zoveel
publicaties hierover dat het klopt dat ik om 9:15 moet stoppen, hè? Ja, dus als mensen, ik weet niet of je mensen nog vragen wil laten stellen, dan zou dat nu Ja. handig zijn. Oké, ik ga je heel kort dan even doorheen. Maar we hebben om 9:15 moeten we de zaal verlaten, maar kunnen we naar boven, voor de mensen die dat fijn vinden, dan kunnen we boven nog verder. Oh, dan kunnen we daar eventueel nog, ja, oké. Ja. Dus, oceaanverzuring. Nou, laat ik daar heel kort over zijn. Oceaanverzuring is CO2. Klaar. We produceren veel te veel CO2. En het gevolg is dat de zeewatertemperatuur stijgt, een beetje. Maar door de gassen uit de dierenindustrie veel meer. Goed, koralen gaan verbleken, de calcium lost op, daarom gaan koraalriffen dood. De verwachting is dat we tegen 2040 geen of nauwelijks nog levende koraalriffen hebben. Dat zijn de laatste voorspellingen van de wetenschap. En overbevissing is een heel belangrijke oorzaak. En dat Wageningen Universiteit is daar onder andere mee bezig. Maar dat is heel belangrijk om te weten dat vissen, die nemen CO2 op, maar die nemen ook calcium op. Dat zit allemaal in het zeewater. En in het lichaam van de vis gebeurt er dan iets, namelijk dat gaat een reactie met elkaar aan, de calcium en de CO2. En dat komt er bij de ontlasting van de vis uit als calciumcarbonaat. En dat zijn de steentjes, de gut rocks noemt men dat, die je, ik weet niet, hoeveel mensen duiken hier ook bijvoorbeeld? Niemand, oké. Nou, als je goed naar een vis kijkt, zelfs in een aquarium, dan kun je zien dat uit die ontlasting, dat is een horizontaal sliertje, daar vallen hele kleine stukjes uit. En dat is gebonden CO2, dat valt naar de zeebodem en dat ligt daar, dat is prima, dat kan helemaal geen kwaad meer. Dus elke vis die we nu nog uit de zee halen, is er eigenlijk één te veel. Dit gaat dan over de predator biomass, oftewel de roofvissen biomassa. Nou, dan kun je zien dat in 1950 was de vis zo goed als op in de kustgebieden. En om even heel kort te zijn, dat was in 2000. We wachten nu op de nieuwe charts. Dit is dat er bijna niks meer is aan roofvissen. In open zee is er zonder meer veel minder vis dan in de kustgebieden. Oké, nou, vleesindustrie, dat sla ik even over, want ik denk dat jullie dat wel geloven. Maar ik wil het even hebben over de impact van die dierenindustrie. Wat zou er nou gebeuren als we zouden stoppen met het eten van dierlijke producten? Nou, dan gaan we naar een andere dia. Namelijk, nou, dit heb ik eigenlijk al gezegd, hè, de dierenindustrie is veel schadelijker voor de oceaan en het klimaat dan wetenschappers ooit mogelijk hebben gehouden. En het gaat mij even over dit, de Global Warming Potential. CO2 is het zogenaamde standaardgas. En dat krijgt het getal 1. En als we nu verder kijken, bijvoorbeeld naar methaan, wat door de plantenetende dieren massaal uitgestoten wordt, meer door de neus dan door de mond, dat wordt vaak andersom gezegd, maar het is meer door de neus dan door de mond, dan komen we op een global warming potential op dit moment van 86. Dus methaan is 86 keer klimaatschadelijker en oceaanschadelijker dan CO2. Zou je stoppen met de dierenindustrie, dan is dat dus al een hele winst. Voor lachgas geldt het getal 310 keer schadelijker. Nou, dit is dan het laatste dat ik noem, Daantje, en dan gaan we naar boven. Dit is misschien wel de allerbelangrijkste studie die er ooit gedaan is op dit gebied. En dan hebben we het over meneer Poor en meneer Nemetschek van Oxford en Nemetschek van Zurich University. Die hebben gekeken, wat zou er nou gebeuren als we zouden stoppen met het eten van dieren en dierlijke producten. Dan zouden we 3,1 miljard hectare landbouwgrond ineens
vrij krijgen. Dat zou er vrijkomen. Daar zouden we weer natuur van kunnen maken. Die 3,1 miljard hectare, dat is op een paar duizend hectare na de oppervlakte van heel Afrika. Heel Afrika. Dat zou in één klap vrijkomen. Daar zouden we weer natuur van kunnen maken. Daar zouden we dus een enorme toename van kunnen krijgen van de biodiversiteit. De verzuring van de oceaan zou stoppen. We zouden hele andere gewassen kunnen telen die veel gezonder zijn dan bijvoorbeeld de gemiddelde graansoort en mais. Dus dat is gelijk aan de oppervlakte van Afrika. We zouden de hele wereld in één klap kunnen redden en natuurlijk heel veel dierenleed kunnen besparen, heel veel biodiversiteit kunnen winnen, de honger de wereld uitwerken, als we zouden stoppen met het eten van dieren. En dat houdt ook in vissen uit zee. Ja? Ik wil het hier gewoon nu bij laten. Dit is een hele beknopte voorstelling van de stand van zaken. En het is eigenlijk alleen maar voor jullie dat je tegen andere mensen kunt zeggen van kijk, zo zit het in elkaar. En als je die studie wilt hebben, dan vraag je straks aan mij mijn kaartje en dan stuur ik hem je even op, de link naar die studie. En als je dat leest, daar word je heel erg blij van. Ja? Want daar zouden we dus ontzettend veel goeds mee kunnen doen. Dank voor jullie aandacht.